Dit is het verhaal van één enkel onderzoeksartikel dat eigenlijk in zijn eentje de AI-revolutie heeft ontketend. Bijna elke chatbot, vertaler of AI-assistent die je vandaag de dag gebruikt, staat op de schouders van dit ene briljante idee. Ja, want als je ooit een chatbot hebt gebruikt of even snel een tekst hebt laten vertalen, dan heb je die magie in actie gezien. Maar hoe is dat nou mogelijk? Hoe kan een machine taal nou echt begrijpen? Nou, het antwoord is niet geleidelijk gekomen. Het was echt een soort explosie, een plotselinge doorbraak die alles veranderde. En het kwam allemaal uit één enkele bron. We duiken vandaag dus in dat cruciale paper, Attention is all you need, gepubliceerd door een team van Google in 2017. De titel die klinkt bedriegelijk eenvoudig, maar de impact die was gigantisch. Om te snappen waarom dit paper zo ontzettend belangrijk was, moeten we eerst even terugkijken. Want AI had echt een fundamentaal probleem met het begrijpen van taal. Stel je eens voor dat je een boek leest, maar je mag maar één woord tegelijk zien. Je leest het eerste woord, dan het tweede, dan het derde. Nou, dat is precies hoe de beste AI-modellen van die tijd, de zogenaamde RNS, werkten. We noemen dat sequentiële verwerking. En dat had twee gigantische nadelen. Allereerst, het was tergend langzaam. Het model kon pas naar het volgende woord als het vorige helemaal was verwerkt. En, misschien nog wel belangrijker, bij lange zinnen was het model het begin alweer vergeten tegen de tijd dat het bij het einde was. De context was gewoon weg. De oude methode was dus eigenlijk een soort schildpad. Traag, stap voor stap en hoe langer de zin, hoe langer het duurde. De transformer daarentegen was als een raket. In plaats van sequentieel te lezen, kon het alle woorden in een zin tegelijk analyseren. Dat betekende dat de afstand tussen woorden er niet meer toe deed. Of twee woorden nou naast elkaar stonden of aan het begin en einde van een alinea, de transformer kon die connectie direct zien. En dat was de gamechanger. Maar hoe doorbraken die onderzoekers deze barrière dan? Nou, door de regels compleet te negeren. Ze introduceerden een concept dat even simpel als krachtig was: aandacht. In de samenvatting van hun paper schreven ze deze zin die de AI-wereld echt op zijn kop zette. Ze zeiden eigenlijk: weet je wat? We gooien die hele stap-voor-stap methode weg en vervangen hem volledig door iets nieuws. Dat was een enorm gewaagde claim. De kern van deze nieuwe aanpak heet self-attention, oftewel zelfaandacht. Maar wat houdt dat nou precies in? Laten we een heel simpel voorbeeld nemen. Kijk naar deze zin. Waar verwijst het woord hij naar? Naar de robot of naar de bal? Voor ons is het antwoord natuurlijk logisch, maar voor een AI was dit een heel groot probleem. Zelfaandacht loste dit op door het model de hele zin in één keer te laten zien. Het weegt het belang van elk woord ten opzichte van alle andere woorden en ziet dan onmiddellijk die sterke connectie tussen hij en bal. De context is meteen duidelijk, zonder ook maar iets te hoeven onthouden. Oké, laten we eens onder de motorkap kijken. Hoe is die transformer dan gebouwd om dit allemaal voor elkaar te krijgen? Het model heeft eigenlijk twee hoofdonderdelen. Je hebt de encoder, die leest de input, de zin die erin gaat, en creëert daar een soort betekenisvolle representatie van. En dan heb je de decoder, die pakt die representatie en gebruikt die om de output te genereren, bijvoorbeeld een vertaling. Maar de echte magie, de motor van dit alles, dat zijn de aandachtslagen die in beide delen zitten. Maar het wordt nog slimmer. Het model besteedt niet maar één keer aandacht. Nee, de auteurs maakten het nog krachtiger met een concept genaamd multi-head attention. Zie het alsof je een team van 8 experts inhuurt, die allemaal tegelijk naar dezelfde zin kijken. De ene expert focust puur op de grammatica, een ander kijkt naar wie wat doet in de zin en weer een ander let op de diepere betekenis. Door die 8 verschillende perspectieven te combineren, krijgt het model een ongelooflijk diep en gelaagd begrip van de tekst. Een briljant idee is natuurlijk één ding, maar levert het ook wat op? Jazeker. De transformer heeft de oude modellen niet zomaar verbeterd, het heeft ze compleet verpulverd. Laten we even naar de data kijken. De kwaliteit van vertalingen meten we met een zogenaamde Blue Score. Die vergelijkt eigenlijk hoe dicht de vertaling van een machine bij die van een professionele menselijke vertaler komt. De vorige topmodellen scoorden zo rond de 26,3. De Transformer die haalde een score van 28,4. Oké, een sprong van 2 punten klinkt misschien niet als heel veel, toch? Maar geloof me, in deze wereld is dat een aardverschuiving.
Jaren van vooruitgang werden gewoon in één klap teniet gedaan. Dit was een superduidelijk signaal. Er was een nieuwe koning in de AI-wereld. En hier wordt het pas echt ongelooflijk. De Transformer was niet alleen beter, hij was ook nog eens veel sneller. Hij brak al deze records na slechts 3,5 dag training op 8 simpele GPU's. Dat was een fractie van de tijd en de kosten die concurrenten nodig hadden. Dus beter, sneller en goedkoper. De heilige graal. En dit brengt ons bij de kern van waarom dit ene paper zo belangrijk is. Het was niet zomaar een verbetering, nee, het was het startpunt van een compleet nieuw tijdperk. Deze tijdlijn zegt eigenlijk alles. Voor 2017 ging de vooruitgang in taal-AI best wel traag en stapsgewijs. In 2017 verscheen de Transformer en daarna een explosie. Vrijwel elk groot taalmodel dat we vandaag kennen, van GPT tot BERT, is direct gebouwd op het fundament dat dit ene paper heeft gelegd. Dus de volgende keer dat je ChatGPT vraagt een e-mail voor je op te stellen of Google Translate gebruikt om een menu te lezen in het buitenland, onthoud dan dat de technologie die dat mogelijk maakt zijn oorsprong vindt in het inzicht van dit team. En dat is de ultieme conclusie. Ze gooien het idee van lineair lezen overboord en bewezen dat de sleutel tot het begrijpen van complexe verbanden in taal niet zit in het onthouden van de volgorde, maar in het vermogen om op het juiste moment aandacht te besteden aan de juiste woorden, waar ze ook in de tekst staan.